merci, merci. Pees dat je Tom voor de eerste keer zien he. Een keer nog bij, maar zijn niet veel. Een smoorde sigaretten en filmsterren. Ik word aan het zoeken wat dat kost te zijn. En achterna draaide je om en een keer naar de andere kant. Pees dat je Tom voor de tweede keer gezien he. Hij lag de zoers konen. Wat doe je nou mee? Mijn hart sloeg zot en mijn mond wat droog en ik wist dat het moest zijn. Maar toen nog een keer hoor je wat. Pees dat je Tom voor de derde keer gezien he. Hij danste in Nancy en Sin City. Heel de dansvloer op voor je. Tot winter, ik hoor hem met de velo. Maar toen nog midden in de nacht naar Russen die hij niet van de koede voelt. Wees dat je toch voor de vierde keer zien. Trouwens tot de school aan. En vroeg in toch wel de drink. Ieder een deka. Maar tot de luid voor koffie. En hij tikte mij om tassen tegen mij los. En hij lachte. Deze uit. En lang alleen, ik weet het niet zeer. Opeens had er zo uitbuiten. Zie.